Het draait alweer om publiek aan deze tafel. Want Elske de Wal krijgt klaar met haar nieuwste album Velvet Soldier. En dat is op speciale wijze de hele studio stier vol publiek. Nou, publiek is krijgt wat Guido Dijkstra nodig had. Hij maakt een Sinterklaasmerken en brengt dat typisch Frieske gebruik nou ook de grenzen oer. Goeie, dit is Bient op de dag dat het publiek van poppodia en grote evenementen fouilleerd worden vanwege de terreurdreiging. Ja, dit ben ik even wat orenacties gewoon op stritten, maar dit is het fouilleren. Concert Gongers Blauwe Thuis. Kaartjes worden massaal omruilen. Nou ja, er komt weer een weekend om een soort mensen die het op aangaan. Jan Gaastra, organisator van onder andere het Bevrijdingsfestival. Duizenden mensen onder je hoede dan. Begrijp je dat er nou zo'n opscore is en rumoer? Ja, dat is natuurlijk logisch. Ik bedoel, de angst regeert wat. Het is allemaal net gebeurd natuurlijk. Dat zal straks wel weer wat afvlakken. Ik vind het niet raar dat het gebeurt, maar aan de ene kant kan het ook wel eens wat overtrokken worden. En je gaat mensen op een gegeven moment ook bang maken. Ja, dit hebben we nog rondje op de tafel, Elske, dat reist natuurlijk ook op. Ja. Is het bedrijf wat onderhoor, maar dat zou van ik wil graag dat het fouilleerd wordt van tevoren? Nou, ik snap het wel. In de eerste reactie inderdaad was ik zei, is het logisch dat mensen bang binnen, maar ja, dan wist het dan net. Dus nee. dan kist alles wel. Dan kist wel in een hoes zitten blijven en helemaal niks meer doen. Ik denk net dat dat de bedoeling is. Want nee. Ja, dat heb ik eigenlijk ook wel. Ik heb er wel over nagedacht, maar ik wil er ook gewoon niet te veel over nadenken. Want ja, de voorstelling moet voor de kinderen gewoon leuk zijn en Sinterklaas. En ja, eigenlijk wil ik gewoon niet over nadenken. Daar word ik eigenlijk zelf een beetje depressief van. Want Jan binnen nou op dit stuit evenementen in Friesland waarvan je denkt, dat zou wel eens een punt waar ze terreur, plakvindekeren of een oorslag? Nou, maar mensen zijn natuurlijk niet echt grote evenementen. Alles binnen, of er moet een hele stedentocht komen, dan wordt het een ander verhaal natuurlijk. Ja. Maar dan is het sowieso paniek overal. Dus maar goed, wat je net zei over het aankondigen, wat Mojo bijvoorbeeld ook gedaan heeft natuurlijk voor de Heineken Musical en Ziggo Dome. Ja, ik snap best dat je iets moet aankondigen waar mensen moeten rekening mee houden. Dat ze hun tassen moeten inleveren of iets dergelijks, of rugzakjes of ja, dat soort dingen. We hebben zin in. Dat kreeg een collega van ons. Die kreeg een brief, die is dus naar een vaststelling daar of naar een concert. Ja. Nou, dan schreeuwen ze onder oren dit in. Dat zij eigenlijk we aan de binnen om die concerten net alles te laten. Maar er wordt wel, en dat is in gewerking met de artiesten besloten om extra security maatregelen te treffen. Reachtassen en weekendtassen mag je net mooi. Handtassen mag je dan vol naar binnen. Stel je voor, er is een evenement dat je organiseren maakt. Er komen 10.000 man op. Is dat het wan voor een organisator? Ja, we hebben het in het verleden ook wel gedaan. We hebben het Frozen Land Festival bijvoorbeeld in 1998. Maar dat had dan meer met nul optie qua drugs te maken. Want zelfs de hashish en wiet... Maar dat mocht niet? Nee, dat mocht niet. Dat had de officier van justitie bepaald. En toen hebben we inderdaad 6.000, 7.000 mensen moeten fouilleren. Van tevoren. En met het gevolg dat we ook het festival een uur te laat begon. Ja, dat kan ik me wel voorstellen. Ja. Goh, de mensen. Ja, dus en dan is dat je risico, denk ik, of net? Ja, want het wordt door de overheid opgelegd. Of in dit geval door de officier van justitie werd het opgelegd. En dan zul je daaraan aan moeten. Ja. Nou hebben wij even een rondje maken bij onder andere de Harmonie, Neushoorn, poppodium daar. En Harmonie zei, nou we zijn wel even wat scherper. Neushoorn zei, we doen niks oors. Dat lijkt het mij voor een organisator wel heel dreig. Hè? Wanneer bepaal je nou wanneer je mag in die stream of wanneer je net? Waar moet je je dan onthouden? Ja, goed, het is maar net even wat de overheid ook doet. Hè? Wat gaat die adviseren? Ik bedoel, ik kan me voorstellen dat de gemeente in dit geval bepaalde adviezen uitbrengt. Maar ik snap aan de andere kant ook dat je daar niet echt veel commentaar op wil geven als zaaleigenaar of als zaalhouder of als organisator. Maar als er nou wel wat gebeurt, laten we hopen dat het net zo is, en je hen niks regelt. Ja, ik geloof niet dat er niks geregeld is. Nee? Nee. Maar ze wil het gewoon net vertellen? Nee, daar kan ik me iets bij voorstellen. Dat zou je jezelf ook net zeggen? Ik zou het wel zeggen. Ik zou het niet te veel aandikken, maar ik zou wel zeggen op het moment dat ik echt 1 op 1 zou gaan fouilleren of iets dergelijks, dan zou ik dat wel gaan melden van tevoren. Ja. Want het bevrijdingsfeest onder andere, dat is dan een van de evenementen die je organiseert. Hoeveel mensen komen daarop al in Leeuwarden? Nou, gemiddeld zo'n 80.000 en afgelopen jaar natuurlijk met het jubileumjaar zaten we dik over de 150.000. Ja. Nou hebben we wel eens een dreiging gehoord, hè?
Maar stel je voor, er gebeurt nou iets in maaien. Krijg ervoor, zo'n oorslag. Wat voor gevolgen heeft dat al? Nou ja, Koninginnedag is natuurlijk, Apeldoorn is een voorbeeld. Dat is natuurlijk 5 dagen voor het bevrijdingsfestival. Ja, en op 1 mei zat ik natuurlijk al op het stadskantoor. Je bedoelt maar die auto, die hè? auto dus wat ga je dan voor voorzorgsmaatregelen nemen? Nou, je kunt niet de stad in de betonblokken zetten. Hoe ze dat wel? In eerste instantie waren een aantal mensen die zeiden van laten we de wegen maar met betonblokken gaan afsluiten. Nou, dat gaat natuurlijk veel te ver. Je kunt dat op andere manieren oplossen, hebben we ook gedaan. Daar kan ik niet veel over uitweiden wat er gebeurd is, maar je neemt wel bepaalde maatregelen en je bent wat scherper, maar veel meer kun je niet doen. Ja. En laten we het nog even over typisch Frieske evenementen in de simmer, de PC, nou ja, de hesten, het Tialf, het Rieden, daar. Kun je het je vaststellen dat wij Friesen dat uiteindelijk maar akkoord gaan? Steeds van ja, doe maar, voel je me maar en wij boeg je voor de angst. Nou, dat kan ik me niet echt voorstellen, maar ik denk dat een heleboel mensen het ook wel zullen begrijpen. Als je dat op een bepaalde manier gewoon goed brengt, van we gaan fouilleren en dat goed uitlegt. Of je gaat daar met 3 enorme kerels staan en nou je tas open en je handen uit elkaar en dit en dat. Dat is een heel ander verhaal natuurlijk. Je kunt het op verschillende manieren. Op 5 mei pakken we dat heel anders aan. We houden dat low profile. Ik wil ook geen zwarte uniformen. Dus men krijgt, hoe stel je op? Ja, als je de mensen goed inlicht van tevoren, denk ik dat het wel meevalt. Ja. En hoe zit het trouwens mee nog op stap het weekend? Liet je hem daar nog erop bepalen? Of? Nou, nee. Nee? Nou, nee, ik ook niet. Nou heb ik het heel druk tegenwoordig. Ik ga niet op stap nu, maar nee, ik zou me daar niet door laten bepalen. Nee, daar kan je niks mee doen. Nou, Westo Drokman heeft de praat wazen, hoor. Ik zal even nog vertellen dat we jou nog een aflevering hebben van de Riege Ik Ben Benijd. En dan zeggen we hoe het hele gewone Friesen haar op cultureel met verrassen litten. Nou, in juni is dat binnen dat Hans en Gerard de Vries en die zullen te rikjen. Dat mooi nog. Ja, Guido, ik zou kijken even. Je bent heel druk dwaande. Je bent dwaande met het organiseren en het opzetten van een Sinterklaasmerken. Waar ken je het net, Elske? Ja. Sinterklaasmerken, Tom omheen vroeger? Ja, absoluut. Ja. Jan? Ja, ik kan zo. Nou, nee, ik kan het niet echt herinneren. Nee? Sinterklaasmerken. Vertel, want dan komt het dus. Ja, best wel in Friesland binnen. Wennen nou ergens oors. En dan denk je, ik moet dat weer oppakken. Ja, klopt. Vertel. Ja, ik heb 18 jaar in Friesland gewoond. En ik zat in Leeuwarden op school, op een basisschool. En we gingen altijd elk jaar naar een Sinterklaassprookje, in Leeuwarden dan, in Zalenschaaf. En dat vond ik zo fantastisch. En een aantal jaren later ben ik een kinderentertainmentbedrijf begonnen, Plezier. En ik dacht, ik moet daar iets mee doen. Want ik had gehoord dat de voorstellingen niet meer in Leeuwarden waren. En toen heb ik het opgezet. Ja. En het gekke is, en dat wist ik eigenlijk helemaal net... het is helemaal net Boeten Friesland. Sinterklaasmerkens. Nee? Sprookjes. Nee. Oh. Nee, dat klopt. Nee, inderdaad, hoe ken dat? Ja, nou, het is typisch iets Fries, denk ik. Ik heb het ook nog helemaal niet nergens gezien in Hilversum. En toen ik ook inderdaad, want we spelen ook in Hilversum. Toen ik zei van ja, ik ga hebben een Sinterklaasvoorstelling en ik wil je graag komen spelen in dit theater. Toen zeiden ze, hoe werkt het dan? En ze wisten helemaal niet wat het was. Nee. En dat verbaasde mij toen inderdaad ook. Ja, zullen we even zien naar de trailer die ze te maken heeft van die vaststelling? Ja. Sinterklaas, kom maar binnen. Het feest gaat nu beginnen. Als ja, Sint is weer in Nederland. Maar dan komt er een extra uitzending van het Sint-nieuws. Sinterklaas terug naar Spanje? Hoe is dit mogelijk? En waarom is Sinterklaas terug naar Spanje? Zullen Lucas en Lisa erachter komen? Misschien lukt het met de hulp van de Rijnpiet. Ja, Sinterklaasmerken. Git dus echt oer Sinterklaas. Dat is eigenlijk net altijd zo. Nee, klopt. Nee, inderdaad. Ik zie inderdaad ook wel eens inderdaad merkers of andere theaterstukken die niet over Sinterklaas zelf gaan. Dan gaat het meer... Ja, dan is het wel in de periode van Sinterklaas, maar inderdaad het stuk zelf niet. En bij ons gaat het echt wel over Sinterklaas. Voor het derde jaar is het echt dat Sinterklaas echt een grote rol heeft in het stuk. Ja. Of niet altijd Sinterklaas, maar anders wel een Zwarte Piet. Maar het gaat wel echt om het feest. Ja. En Boeten Friesland. Ja, buiten Friesland. Dit jaar nu voor het eerst buiten Friesland. Ik heb het 2 jaar in de Bres gedaan, hier in Leeuwarden. Met heel veel succes. En toen zeiden mensen, want ik werk ook op een basisschool in Hilversum. En daar heb ik het wel de eerste 2 jaar gedaan. En die waren zo enthousiast en die zeiden van... ja, waarom ga je het niet hier in Hilversum doen? Misschien slaat dat ook wel aan. Nou, en dat ben ik dus gaan doen. En het was gewoon best wel heel snel uitverkocht. 4 volle zalen in de Forstin, dus fantastisch. Ja.
En dus er is een soort van cultureel exporteur. Ja, ja, eigenlijk Van wel. Friesland? Ja, eigenlijk wel. Inderdaad, ik heb een stukje van Friesland mee naar Hilversum genomen. En ook naar Utrecht, want we spelen ook nog in Utrecht de voorstelling. Hey, maar ik heb er ook een herinnering aan. Ik mocht toen vroeger, we hier in de Koornbus in Frensje. En dan gingen we maar de squallen, gingen we erheen. En dan waren de 4 band eruit pikt. En die mochten bij Sinterklaas op skutten zitten. Ik zal het nooit vergeten. Heb je dat wel eens maken? Ik ga wel eens een keer bij Sinterklaas op squat zitten. Ik bij... Nee. Maar dan moet je vaststellen. Gewoon per 100 band. En dan wist je... Ja, ik ik heb het ook een keer gehad. Inderdaad, mijn juf had volgens mij doorgegeven, want ik was altijd al bezig met zingen en theater. En mijn juf had volgens mij doorgegeven, maar ik wist het ook niet van tevoren. En toen zeiden ze mijn naam ineens en dan mocht ik bij Sinterklaas komen en ik mocht een liedje zingen. En dat vond ik echt super spannend, weet ik nog wel. Echt, het was fantastisch. Het is geen wonder dat wij hier nou zitten, hè? Ja, nee, klopt. Want voor die, de componeert het? Ja. Is het screun? Nou, ik heb produceren? Ik heb het wel inderdaad geschreven, maar samen met Nick Homan. Ik doe het samen met... Maar dat doet eigenlijk haast alles, ja, hè? Dat is een one-man band. Ja, klopt. Ja, ik heb de muziek inderdaad geschreven, gecomponeerd en ik speel zelf ook nog. Ik speel de jongen in het stuk. En nu dan nog wel. Maar straks, als we misschien een aantal voorstellingen verder zijn, wil ik het uit handen geven. En dan wil ik zelf dat regisseren. Ja. Maar nu vind ik het nog veel te leuk om zelf te spelen. Ja, dat is hartstikke leuk. Nou, en ik hoop dat is een heel soort van die mooie herinneringen bij de band Delzette kist. Zeg maar in een holleprintenkist. Nou, dat denk ik wel. Want de kinderen die reageren zo fantastisch. En ze gaan helemaal op in het verhaal. En ja, ik kan me niet voorstellen dat ze dat vergeten. Ik denk wel dat ze dat inderdaad altijd zullen Dat is dus een cultureel exporteur, maar dan heeft nog meer plan. Ik mag horen, typisch Frieske theatervaststellings. Zullen wij even zien een fragment van een Ieper Loft? Ja, is goed, ja. Waar bist du, Famke? Kist du mij vertellen waar du bist? Lip mij rieden. Bist de dochter van die man en van een huid, des daar net alles van weet. Waar bist du, Leuk. Ja. Maar dit moet ze toch echt wel hebben in Hilversum en zo? Ja, ik denk het wel inderdaad. Ik zat laatst op de fiets en toen dacht ik, eigenlijk moet er ook een soort Bernie Ipelofspel zijn hier in Hilversum. Ja, want dit is in Jestewierum, hè? Ja, in Jestewierum. Ja, ik heb zelf ook in Jestewierum het BIS TV gepresenteerd, echt een aantal jaren geleden. Want ik wou altijd zo graag meedoen met het Bernie Ipelofspel, maar het mocht niet, want ik woonde in Leeuwarden, zat in Leeuwarden op een school. En toen daarna ben ik in contact gekomen met iemand anders van BIS. En toen hebben we dus reportages gemaakt van BIS. En daar heb ik nog hele leuke herinneringen aan. Maar het lijkt me echt fantastisch om in Hilversum dit te gaan doen. Maar dat is iets voor later, want ik ben nu helemaal in de Sinterklaasvoorstelling en daar ben ik druk mee bezig. Maar het lijkt me wel fantastisch om dit misschien nog eens te doen, ja. Oké, heeft een adresboekje bij die? Want deze mensen kennen een soort... ja, ik heb een visitekaartje. Ja, visitekaartje, oké. Je hebt wel 2 ambassadeurs aan tafel zitten. Je hebt de ambassadeurs van de... Elske is 2 jaar geleden Frieske ambassadeur geweest op de Bevrijdingsfestival. Ja, Bevrijdingsfestival. Jij bent ook een soort ambassadeur. Ja. Nou, dat is een mooie link. Nou, je weet hem ook wat te vinden. Ja. Nou, succes, hè? Ja, bedankt je wel. Ja, er is altijd een heel soort te beleven in Friesland. Dat jaren we nou dus ook weer. Maar ja, waar moet je dan heen en hoe kom je op plakken? Dat je eigenlijk net zo gauw heen zoenen. Nou, in het programma Ik Ben Benijd sturen wij een testpanel naar evenementen. Dat je net samen komen. Hier mag nog wel smoked worden. Nou, ik ben benieuwd. Denk ik. Voor Ik Ben Benijd is uw panel alle dagen op zoek naar cultuur in Friesland. Joet binnen Hans en Gerard op een paard. Ik zou met mij nemen wel te heel rekenen. Oké. Geef even een liedje naar een eilandje, dan geven we daar even heel rekenen. Ja. Jongens, de hiel. Zo. Dat is belangrijk. Ja, ik denk je zit bier in. Zo. Mooi smok. Daar zit net vol in. Dat ben skierenpenken. Dat ben de beste hielen om te rekenen. Die ben vet. Er zit een gaatje op zitten. Denk je erin. Hoppa. Dus hebben we de fikker inzetten, dan kan je hem ook wat warm worden. Juist, ja. Zo, dan hing je hem zo zijn. Ja, wat rond ertussen zitten. Heel wat rond. Ik krijg er wel honger van, hè? Ja. En nu maar we zien de warmte in te krijgen. En dat krijgt alleen als het erom aan te dekken. Nu moet haast die buk niet op hem staan. Vroeger wou ik het al heel graag, maar je komt er haast net tussen, jongen. Het is van huid op zon, kun je alleen maar visker worden. Maar ik ga gewoon geluk hebben. Er weer een visker in de buurt die houdt op en zijn zwan moet het visker worden en zo ben ik erin roepen.
Dit is eikenhout met fjorden. Het eikenhout zit looisuur in en dat maakt die specifieke rooksmaken op. Afsluiten en dan begint het met drinken. Ja. Neem je maar even een nooit. Dan kom je uit waar. Ja. Zeg, is het bordje van Held van de Spaak bij dat thuis? Ja, ik ben in één keer genomineerd door restaurants. En dan zeggen ze, goh, die man is op verantwoorde manier bezig met zijn vis. En nou, mijn iel is dus hartstikke lekker. Dat ben ik Held van de Smaak worden. Ja, ben je lekker, hè jongens? Ja, normaal is de vis op en dan denk je net hoe wat het proces daarvan is. Het is wel mooi om te zien hoe het gaat. Ja, en de komende 4 weken kunnen wij alle dagen een nieuwe aflevering zien van Ik Ben Benijd. Door dat zeker. Ja, het weer lang onwis of er iets komen zou. Het derde album van Elske de Wal. Maar nu is er een nieuw label en in januari komt er echt een nieuw album. En van het weekend maken ze de laatste opnames en heel bijzonder, er wie een heel soort publiek bij. Ja, meer maken we net van de plaat en we mochten ook net meer zien. Dit is het liedste stukje wat we hebben, hè? Ja, omdat het nog net... het is ik nog net klaar, maar het is ik nog net uit natuurlijk. Dus wat even, 22 januari. En ja, het publiek weer erbij, maar dan moesten al hun telefoons uitdoen. En dan mochten geen foto's. En helemaal, omdat ten eerste, dan had dat kind storen. Dus de vliegtuigmodus mocht wel on. En we woonden eigenlijk net dat foto's maken willen, omdat we woonden de opnames broeken. Dus er was net dat er onrust ontsteert. Je wilt een clip van maken? Ja, echt dat. Maar echt de opnames, dus wat ik zong daadwerkelijk in de microfoon, dat er net al die bewegingen, dat is net al die meesken die het heel moeilijk een foto proberen te maken eigenlijk. Nee. Nou, maar er zijn foto's, want die zullen we nou voorbij komen. Ja. Ja. Is er nog een speciale nooitocht, weet je hem steen en hoe het eruit ziet? Want het zit er een beetje wat ja, nou het wie ik heel apart. 60 of zo, zie je dat eruit? Ja, nou ja, het is natuurlijk een oude studio. Dus dat tapijt. Welke studio is het trouwens? Wisseloord Studio in Hilversum. Een legendarische studio werd, Michael Jackson West had. En neem ze maar op. Precies, de Rolling Stones. Dus die is inmiddels natuurlijk helemaal verbouwd, want die is net meer zoals die vroeger weer. Het idee wie eigenlijk, ik ben 2 jaar bezig geweest om deze plaat te maken. En hij wie eigenlijk zo goed als al. Maar wat ik heel moeilijk vind in de studio is, zouden we nou hier zitten en dan een microfoon en dan gewoon de emotie van het nummer oerbrengen op de plaat. Omdat live is dat, dan haast de energie van het publiek en dan is het saus. En dat woe ik graag doen. Maar dus toen kwam het idee om dat in Wisseloord te doen. Dus het publiek mocht erbij. Er waren ongeveer 100 mensen op uitnodiging. Echt fans? Ja. En natuurlijk wel wat genodigd in de familie en vrienden. En het week heel apart, omdat iedereen niks in telefoon inleveren moest. Moest mensen hem ook al praten? Ja, de contacten in. Dat zijn hele mooie gesprekken geweest. En de sfeer was gewoon heel gespannen eigenlijk. En ik kwam daar binnen en ik dacht, iedereen is super stil, we mochten net bewegen. Mensen vielden echt de spanning. En ja, toen hebben we gewoon eigenlijk de nummers achter elkaar spelen. En dan moesten ze wachtje maar klappen naar het nummer. Want ja, als het voor het begint te klappen, dan jest dat echt. Want het mocht net een live randje hebben, dat jest Ja, maar dat weer net echt de opzet. We moeten het echt wel broeken als een studioalbum, maar dan wel maar de sensatie en van... En is het slagen? Koesto alles erin lezen, waarvan hoopt het dat het... Ja, dat is wel slagen. Klonk het dan echt anders dan dat je had hem al eerder opgenomen, de cd? Klonk het dan achteraf anders? Ja, bij sommige nummers jest echt wel dat er een hoop meer emotie in zit. Juist omdat die spanning zat te snijden weer. En in je nummer vertelde ik het weer natuurlijk snijden. Dus we krijgen even nu de aanslagen. In je nummer heb ik de jonne voor de eerste aanslag in Parijs gekreun. En dat slaat eigenlijk heel erg op... wat er gebeurde een paar dagen geleden, dat een man Imagine zongen ging voor dat theater wat ongevallen is. Ja. En eigenlijk is dat nummer had een beetje hetzelfde thema. If there's ever a time, ask all your friends to sing us home. Dat is eigenlijk een soort van mijn idealistische oplossing. Dat de muziek helend is en verbindend is. En in dat nummer merkte ik echt wel...
de koest echt een speld vallen litten. Dat mensen dachten, ja, je get het echt. En dat jest ik echt wel. Dat is echt anders dan een studio. Dan is de opzet slagen. Ja. Ik wil toch even naar die, waarom naar een periode 2008-2009, toen is het krek begonst. Want ik zou krek al het wie onwis of je een label hebben zoest om überhaupt die muziek nog op u te brengen. Ja. Zo begon het in 2008. In 2008 neemt de grote platenmaatschappij Universal Elske onder haar hoede. Spannend. Vol verwachting. Ik ben benieuwd wat er gaat gebeuren en hoe het verder gaat. En ik ga heel veel zin om ontwerp te gaan. Ze brengen haar in contact met grote schreeuwers. Tijdens ga ik naar Londen om daar te schreeuwen met een aantal componisten. Die werken aan mij Bryan Adams en mij al dat soort heet. Dus dan kom ik daar bij mijn gitaar. En ze mag in New York haar album opnemen. Ja, dat is eigenlijk inderdaad ontstaan. Altijd in Nederland was dat wie ik hartstikke leuk was en heel bijzonder. Maar dit is nog wel wat een extra rondje. Ja, als ik de quiz het hartstikke dienst naar die zelf zien. Nou, dan mag je maar nog wennen, want dat kost nog volle vaker op televisie. Hey, maar zonder al te cynisch te wezen, dat we een periode van wij al hier tochten zo. We hebben een nieuwe ster erbij in Friesland en hij is natuurlijk een heel stuk bereikt. Maar is het ervan kwam, is het worden was toen toch dus? Want ja, uiteindelijk moest de Snow dus weer een heel nieuw label ziekje. Ja, in 2012 weer er in de platenbusiness een hele hoop verorings. IMI ging bij Universal, werd er ook een hele hoop artiesten eigenlijk onderkant zetten waren. Ik wie er ook in van. En het begon inderdaad dat ik naar New York mocht en alles koer. En inderdaad, ik had echt een hele hoop daarom te danken. Maar toen, ik hier eigenlijk nog geen jelly hier mijn tweede plaat uit. En dat wie eigenlijk zo snel dat ik eigenlijk min of meer onderkant zetten waard. Dat ik dacht, ja en nou, hoe moet ik nou verder? En de tijd is gelukkig ik heel wat verloren. Het is wel volle makkelijker worden om zelf in studio's en zelf die eigen muziek online te zetten. Dus ik hier net... Maar wel zonde van Universal, die er een heel soort deelt in pompt. En die nou, er worden al elke keer weer maar de Voice of Holland, hup, er komt weer een blik van Famkes die het leuk jongen kennen. En dan is het toch weer een stukje naar achteren. Ja, dus ik wist net zo goed in wat voor vorm ik dat dwans zoe. Ik wist wel, ik hoopte natuurlijk dat het ooit uitkomt zoe, maar ik hier aan de Aron 2 hier ik echt wel momenten had ik dacht, hoe moet ik dit ha? Ik weet helemaal net hoe dit maat. En... Is u dat vaststellen, Jan, dat het heel frustrerend is voor een artiest? Ik heb er heel wat meegemaakt die daar tegenaan liepen. En die zal ik ook nog blijven meemaken, denk ik. Want je begint zo heeg en dan kom je weer daar. Maar hoe kom je dan weer wist ik denk ik... toen ik op dit moment had ik nou mezelf zucht, denk ik... ik wist helemaal niks gewoon. En dat is ik mooi. Want dan gist ik gewoon blind in. En dan... haast elke ervaring neemt mij. Maar... dan opeens dan meest hetzelfde van. En dan, dat is ik wel weer heel spannend. Ik heb een hele hoop onzekere momenten gehad. Dat is net altijd te makkelijk geweest. Omdat ik heel veel twijfelen van, is het wel goed? En zit ik wel op de goede wij? Maar uiteindelijk denk ik, heb ik gewoon maar scrum wat ik scroll wil. En ik heb nergens rekening mee houden, net mijn radio of met het publiek. Het is puur van diezelf. Ja, ik heb, eigenlijk wel. Dat is misschien wat vreemd, omdat het voor een publiek is. Maar dat heb ik dien. En ja, ik hoop natuurlijk dat mensen dat ik leuk vinden, maar eigenlijk, Nou, wanneer laat hij in de winkel? 22 januari. Oké, nou dan is hij te vinden. Ja, en 21 januari speel ik in Ljouwert, dus dan is hij direct al wel. Dus dan begint de tour. Hey, succes maar. In de Harmonie. In de Harmonie. Ja, heel goed. Heer Niemek, bedankt. Ik maak helaas er een einde breid weer een leuke taal van mensen. Gong hoe publiek. Nou, ik hoop dat ik er nog publiek wedstrijd dit het zo net. Bedankt, mooie jong verder. En jou ook nog een hele mooie jong verder. Ik ben benieuwd wat er morgen komt. Ja. Morgen in Beansport komt het eigenlijk nog wel goed, maar Cambuur, we stellen de vraag onder oren aan Johan Grote. Leuk. Morgen maar weer even zien.